Ik ben op dit moment bij Château Sint-Gerlach als onderdeel van mijn route rondom Houten vandaag. Ik heb een korte genomen van 5,7 kilometer. En dit valt allemaal onder buitengoed Geul en Maas. De gemeentes Maastricht, Meersen en Valkenburg hebben zich samengepakt om de mooiste wandelroutes uit te zetten in dat buitengebied. En dit is daar eentje van. En hij is ook echt bijna allemaal groen. Ik vind hem prachtig en vooral dit stukje is echt de moeite waard om een kijkje te nemen. Veel plezier, doei!